de balans en ik kon ik uit evenwicht, maar kreeg nog een kans. Ja, zo zit ik met balans, like de slinger van Foucault. Tot links en rechts. Yo, beste liefhebbers. Ik zou er eigenlijk wel eerst en vooral willen bedanken voor de massale support van de jaren. Ja, ik apprecieer het massaal. Ik had niet gedacht dat zoveel mensen gingen die shit chatten en volgen. Ik ben vrij dankbaar dat ik dit jaar kan die albums naar buiten brengen die niet nog lang. Voor mij was dat vrij belangrijk. 3 albums uit de periode van 2017-2018. Dus ja, dat is nu toch bijna 4-5 jaar of zo. En daar liet weinig ruimte over voor aan nieuwe projecten te werken, dus bij deze is dat gebeurd. Daarom is die Project Area 51 gebeurd. Ik had mezelf opgelegd van die albums moeten buiten. Dus hoe kan ik dat bewerkstelligen? Dat ik iedere week mezelf verplichten van een track te drum. Dat kan ik niet anders dan die 4 albums hier naar buiten brengen. Dus ja, massas bedankt ervoor. En er zijn wel mensen die zo al grappend aan het hinten waren. Ja, zou je dat volgend jaar niet bluffen doen of anders in 2022 weer? Ik kan daar zitten over denken. Ik ben van plan voor dat te doen. 2022 willekeurige woensdag, als in elke woensdag ga ik iets droppen. Maar ja, deze was ook gewoon voor jullie nog een keer te bedanken voor alle support. In de toekomst had sowieso veel muziek in petto. Omdat eigenlijk iedere week wel alle muzikale drop is dat ik doe. Had ik gedacht, ik ga hier misschien nog een freestyle droppen ofzo. Dat was zo wel leuk zijn. Ik heb gewoon niks in denken dat ik het misschien wel over onderwerpen doen of iets anders. Ja, freestyle is het leukste dat je misschien soms gewoon loslaat, maar zo vond ik het niks ook. Kun je een willekeurige woord randomizer. Anders kan ik hier wel een keer een woord of 7 pakken ofzo. Voilà. Schrijfmachine, liggen, gehaktbal, gegeim, balans, foutief en grond. Dus ik weet eigenlijk ook niet. De schrijfmachine, liggen, gehaktbal, balans, foutief en grond. Voilà. In hoeverre dat iedereen goed hoort, want ik hier te rappen weet ik ook niet. I hope everything is fine. Dus, dan wil ik een beatje afsmitten. Lekker shout out en aan Jazzit. We zijn ontvlogen op het tomaat en bluffen hier de hand. Ik kan even in mijn gedachten neerzetten. Dat zou wel zijn wat freestyle voor de fans, yeah. We doen dat hier op het tomaat en niet on demand. Waarom dat mijn gevoel dat zegt, yo, het is echt, het is reëel. Check hoe dank ik hier mijn woorden aan ga zetten. Het eerste dank ik zie, yo, verballen lawine. Kijk ik uit me laten stroom met de schriftmachine. Ik ken de tipmachine in de kamer hiernaast. Nog een oldschool versie, je weet het, ik ken geen haast. Toen ik alles op het gemak en zetten hier mijn letters, zetten zijn drukletters, want ik en druk even zetten druk op mezelf, omdat ik onder druk presteer op het moment dat ik mezelf daven, yeah. En daarom zink ik hier connect met de schriftmachine, daarom dat ik het hier direct zeggen. En ik moet ook dieper in mezelf meten, nog woorden, af en toe laat ik wat opties liggen. Wat liggen is het volgende woord, ik ga niet liggen, ik bluff en ik hier loop, ik bluff en ik hier niet zitten. Ik zit in beweging, yes, en ik ga hier afknallen, dat er uit mijn hoofd komt, yo. Ik zit Assam bezig met woorden in mijn koord te zetten, en die rappers hok ik hier in mijn koord, rondjes lekker gehaktbal. Kan dat juist niet staan, en kosten ligt niet op een woord komen, dan zelf kosten verstaan. Dus het kwam lekker even zo verre, ik weet niet, yo, het is verre gedaan, maar hier gewoon te zeggen wat dat in me zit. Maar yo, het is legendarisch, dat vorige woord zo vergeten, wat ik zin ik vegetarisch. Dus kan het niet zoveel meer met de gehaktbal. Ik weet niet, dan al die rappers tot wat gehakt, bang, yeah. Hey yo, het is fijn hoe dat alles mij inderdeel, dat is hier mijn geheim. Het is Bushido, mijn kamer, de plekken waar dat ik zit, waar dat ik alles laten topen kom en overheen, geheim. Just like Bita Rot, een geheim, like de
profetische complotten dat hier van Noord. Door op het internet, ik probeer hier op het gemak om mijn zin te zetten. En het volgende, yo, dat is hier de balans. En ik ga uit even, maar ik krijg nog een kans. Ja, zo zit het met balans, like de slinger van Foucault. Het gaat links en gaat rechts. En het niveau dat we hier nu tragen te bereiken, als spitten is nice, yo, je weet het, yo. Ik flow nog zo met de dice en mijn hand smitten naar neren en echt gewoon zeem. Dat is niet makkelijk, maar joh, probeer hier wat extreme zaken te bereiken. Om mezelf hier nu niet ontwijken, maar kruipen hier in mezelf. En ik heb besef dat ik hier verkeerde loopen gemaakt. Yo, zie je, ik doe het soms fucked up, maar de drum die is hier weer gekomen. Dat is een beat dat ik zelf en gemaakt, ik weet het stom. Maar dat is hier nu een Logic Pro, je had dat zien. Ik kan hier net de camera pakken en jou te steen. Uur plus 1 uur en 12 minuten erbij, dus 12 achter de neven, yes. En jou die hele bakken daar wilt zeggen, dan kijk ik mezelf nemen voor die drum te lopen of die beat te lopen. Dan zag ik dat hier nu hebt gemaakt en al doen, maar ik heb nog lekker fout gemaakt, het is niet op de bar. Daarom was het juist like niet cool en het is zwaar. Voor dat hier nu allemaal te gaan zeggen, we kies volgende woord waarover dank ik hier maar rappen. En yo, ik zie dat staan, yo, dat is illustratief van wat dat ik kan doen worden. Wat ik was foutief bezig met raps, je weet het, yo, de spliff dat hier voor me ligt. Dat is goed gericht, want dat is even gekwekt. Je weet het is de shit, de samurai die hier alles gaat brengen. Nee, yo, het is ik. Dan kijk hier even mezelf, het is ongezond hoe dan ik het hier nu breng. Want yo, ook mineraal. Toen heb ik er mineraal, snap je? Ook mineraal, toen heb ik je wat gezond. En de grond waarin het gekwekt is of de bodem is super gezond. Ik ga je niet ontroven van de imaginaire kracht in jezelf dat te pezen en voor te staan. Dus hang je nu al een reizen in jezelf, dan hang ik hier stil leggen in de stom. Het is freestyle, dus yo, we blijven droppen. Yeah, we geven het hier nu een pioneer aan het moment. En yo, doen het continu, het is Bushido. En yo, die shit is super strak, check hoe dat we het hier nu doen. En yo, het is al op het gemak. Yo, we blijven flowen hier in mijn kamer. Hey, ik zin echt just like Thor's hamer. Onklopbaar en onstopbaar en onoppropbaar. Weet het, yo, het is zo zwaar. Hoe dat we het weer erin brengen, net te maken, yo, iedereen die doet hier nu zijn ding. Hey, peace, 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 peace. Yo, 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 yo. Dus ja, ik ben in een onorthodoxe drop voor de laatste van het jaar. But I just want to say there's a lot more coming. En ik apprecieer junder massaal meer dan ik soms gewoon kan uitdrukken. Het is zo al wat interface en niet face-to-face, dus dan is het sowieso anders. Maar very grateful man for everything, so merci. Ik zou zeggen, laten we hopen dat 2022 iets beter is dan 2021. Allee, iets beter, heel wat beter. Maar ik denk nou dat eigenlijk zelf voor alle handen. Dus laten we opkomen voor wie nou we zin. En dus niet zomaar laten doen. Peace, love will survive.